Ik ben eigenlijk nu zo ongeveer 40 jaar bezig. Dus we gaan zeker rond die 40 jaar, ik denk begin volgend jaar, hopen we toch iets heel moois te kunnen doen. Ja, ik hoop die mooie special en dan zou ik het graag heel intiem willen doen. Ik heb al een locatie, ik heb al een heel scenario uitgedacht al. Ik zou dat heel graag willen doen met de mensen waar ik dan in de studio ook met Alain van Zeveren, pianist heel goed, met Chris Peters, een heel goede gitarist, en met Danny Kaan, dat is een fantastische koorzangeres, en haar zoon, dat is een van de zangers van Voicemail, Tijl, dat is die kleine. Met hun zou ik dat graag willen doen. Dat is echt dat is heel, heel intiem, klein. De locatie die ik heb, dat is een schuur uit de jaren 1800, maar heel mooi. En daar wil ik dat heel graag doen. Wat is voor jezelf in die 40 jaar veranderd? Goh, eigenlijk niet veel. Ik doe nog steeds wat ik altijd graag gedaan heb. En dat is zingen en het proberen goed te hebben met de mensen om me heen. Dus eigenlijk is er voor mij niet zoveel veranderd. Is het nieuwe album misschien dan ook het hoogtepunt in die 40 jaar geweest? Het ligt wel het dichtst bij me wat ik ooit heb gedaan. Het komt van heel diep. Het komt helemaal van binnen uit mij. En het is wel anders dan de vorige albums. Ik heb ook nog nooit zoveel zelf gedaan. Wat teksten betreft. En verlanglijstje van mij. Ik heb nooit zo'n verlanglijstjes, weet je wel. Dat gewoon de mensen om me heen, dat die het goed mag gaan. Dat is het belangrijkste voor mij. En misschien hoop ik toch met dit album dan toch een heel mooi special te kunnen maken. En dat Nederland weet dat hij er is gewoon.